haven Rotterdam heeft ons ook geadviseerd om met Scheepvaartschool Rotterdam te gaan spreken, om te kijken of zij niet geïnteresseerd zouden zijn, omdat er toch heel vaak een enorme vraag is vanuit Zuid-Amerikaanse landen voor scholing in Nederland en heel specifiek bij de Scheepvaartcollege van Rotterdam voor opleidingen voor personen, jongeren en ouderen op het gebied van de haven en logistiek die ook bij een havenoperatie betrokken is. En ons is geadviseerd toen om met u te gaan praten, meneer Bos, en dat hebben wij ook gedaan. En dat is ook samengevallen met een initiatief van het ministerie van Onderwijs later om bepaalde instituten iets meer voor lokale behoeften naar de eilanden toe te brengen. En nou, die twee doelstellingen voor de internationale markt en voor de lokale instituten hebben wij het idee omarmd. En we zijn bijzonder blij dat ook STC het idee heeft omarmd. En dat wij ook nu de Universiteit van Aruba aan boord hebben. Want dat is een heel goed georganiseerde platform waar u mee samen kan werken om uw opleiding te kunnen aanbieden. Tot wanneer u uw eigen gebouw hier, net zoals u die hebt in Rotterdam, hartstikke mooi gebouw, waar een paar honderden studenten dagelijks studeren. Natuurlijk zal die van Aruba nooit zo groot worden, maar we hebben wel de ambitie dat Aruba een grote filiaal kan gaan ontwikkelen van de Scheepvaartschool van Rotterdam. In mei zijn we hier naartoe gekomen. Daarbij hebben we uw visie gehoord, uw missie gehoord, wat u wil met het eiland. We zijn in gesprek gegaan ook met het ministerie van Onderwijs in Nederland. En de combinatie daarvan hebben we meelopen denken om te kijken om de missie en visie voor Aruba en uw visie en missie om dat zo snel mogelijk een invulling aan te kunnen geven. Voor ons geldt het eigenlijk voor dat er eigenlijk twee zaken lopen. De ene kant is de coöperatie met de Universiteit van Aruba. Deze kan vrij snel een start, wat ook gebeurt in april. Waar we dus een groep van studenten hier al mogen ontvangen in samenwerking met de universiteit. En aan de andere kant kijken we ook naar aanzien van uw visie om een derde pilaar, economische pilaar te creëren voor Aruba als land, voor de toekomst op lange termijn. Om daar ook invulling aan te geven. Dat betekent als u als land zoiets wil realiseren, u andere industrie daar zo wil aantrekken. En om een andere industrie daarvoor aan te trekken betekent dat u ook een andere workforce moet hebben. Nou, daar willen wij graag invulling aan geven en samen ook met het ministerie van Onderwijs en EPI gaan kijken hoe we dat kunnen gaan creëren door middel van bijvoorbeeld logistieke opleidingen te gaan starten gezamenlijk in en op Aruba. Het andere traject met de universiteit, ja, dat kunnen we vrij snel, wat ik al zei, realiseren. En na deze pilotfase gaan we ook verder brainstormen, gaan we ook verder kijken. Deze afgelopen dagen hebben we ook goed met elkaar kunnen spreken van wat de mogelijkheden zijn. Ook tijdens de presentatie kwamen een aantal van die zaken weer naar voren van vanmiddag. Dat we zeggen van ja, daar kunnen we ons in vinden, daar kunnen we ons bij aansluiten om dat allemaal te kunnen realiseren en te kunnen creëren. Wij als Universiteit van Aruba zijn ook zeer verheugd met dit moment, want we hebben bij de universiteit visie ontwikkeld de afgelopen jaren, waarbij wij uiteindelijk uit zijn gekomen bij de conclusie dat het heel belangrijk is om samen met andere partners, en om te beginnen, de partners in het Koninkrijk natuurlijk, een netwerk op te bouwen. Dit netwerk zou dienstbaar moeten zijn, natuurlijk aan de gemeenschap van Aruba, de behoefte die hier bestaat om onderzoek te doen en onderwijs aan te bieden, hoger onderwijs natuurlijk vanuit de Universiteit van Aruba. Maar wij weten dat wij dat niet alleen kunnen doen voor alle behoeften van de gemeenschap van Aruba zelf. Om het dus zodanig te laten zijn dat wij de capaciteit kunnen aantrekken, moeten wij als Universiteit van Aruba ons dienstbaar gaan opstellen naar allerlei partners die kennis hebben, deskundigheid hebben, die wij in principe als behoefte zien binnen de Arubaanse gemeenschap, maar waarbij het ook mogelijk is om de regionale behoeftes te ontsluiten en zodoende als universiteit een rol te gaan vervullen die het mogelijk maakt om die capaciteit hier aan te trekken. Door dus die hele regio dienstbaar te zijn, zijn we ook beter dienstbaar aan de maatschappij van Aruba zelf. Dus we zijn heel erg blij
dat de overheid van Aruba ook initiatieven neemt in dezelfde richting als wij als universiteit. Dat dus ook met ondersteuning binnen het Koninkrijk, STC-groep, naar Aruba toe is gekomen. Want wij zien dit als een van de eerste stappen in ieder geval, maar zeker de eerste hele concrete inzet en uitvoering van onze gedachte dat wij een platform zullen zijn waarbinnen deskundigheid vanuit het Koninkrijk en zelfs van buiten het Koninkrijk zal kunnen stromen langs Aruba. We worden een soort van doorvoerhaven, maar daarmee zijn de producten van de doorvoerhaven ook direct beschikbaar voor de Arubaanse markt.